Zo, maar jij houdt te snel in. En die vlam? Ja, dat is lekker zijn, joh. Zie je? Ik kom er helemaal. Druk zo. Ik sta echt 3 meter. Ja, dan ga je wel dichterbij. Blaas maar heel even klein. Puffy. Ja, dan zal ik hem een keer goed aansteken. Ja. Ik heb wel echt zo lang. Het duurt heel lang, want ik mag gewoon klein. Ben je alleen een kleiner brandje? Ja, precies, ja. Ik wil nog even een stapje achteruit laten. Heel veel lezen. Ja, een hele goede middag allemaal. Oh, die ding staat een beetje hard. Welkom bij deze gloednieuwe vlog. Ja, het is vandaag zaterdag 14 december. Het is nu net 12:18, dus 18:18. En wij gaan wat leuks doen. Ja, we gaan lekker ongehoorzaam zijn. Niet luisteren naar de navigatie. Net zoals bij Stefan de Vries. Heb je er zin in? Ik zou zeggen, blijf vooral kijken.
Ik ga eventjes de navigatie ergens instellen. Maar we gaan er niet naartoe. Maar we gaan gewoon de omgekeerde wereld. Als het zegt links, dan gaan wij weer rechts of rechtdoor. En andersom. Maar we gaan niet achteruit. Nee. Ja, dat benieuwd. Tot we doodlopende straat tegenkomen. Dan kan je nergens meer. Dus ik zou zeggen, heel veel kijkplezier. Alleen hoe Steven het doet met zijn navigatieding, weet ik niet. Maar dat komt wel goed. Ja, nou ja. We zijn dus eigenlijk bijna bezig. Het is een leuke huisje trouwens hier. Grappig. Turn left, zegt hij. Dan gaan we hier naar rechts. Of rechtdoor kan ook, ja. Ja, dan kom je zo wel bij terug. Nee, zo. Goedemorgen. Hij zegt left, maar wij gaan dus rechts af. Ja, precies. Gaan wij dus rechts af. Ook leuk. Ja hoor, gaan wij hoe lekker. Hoe komen ergens niet? Hoe komen we ergens niet? Precies. Ja, en nou moet je continu omdraaien. Haha. Mevrouw, gaan we weer wachten? Ja. Zo. Waar komen we vandaan? Dat is handig. Zo. En dit zegt de telefoon. Dat we dus hier moeten. Zometeen moeten gaan keren. Maar daar gaan we niet. Haha. We gaan niet keren, niet. Nee, we gaan niet luisteren, niet. Dat is handig, toch? Niet luisteren na de navigatie. Een U-turn, dat gaan we dus niet doen. Hè? Dat gaan we dus niet doen, een U-turn. Nee, hè? Return. Nee, dat gaan we niet doen, niet. Nee. Kijk, we gaan rechtdoor. Zie jij dat? Oh. Niks omdraaien. Continue straight. Zie je omdraaien? Head northeast. Continue straight. Ik kan niet rijden. Ah, humor. Ik kan niet rijden, alleen maar rechtdoor. Oké, denken jullie nou echt werkelijk en dat we die kant op gaan? Nee. We gaan de andere kant op. Kijk, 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 kijk. Ja, yeah. We gaan een dorpje in en een knol. Ja, en wij moeten wachten. Mooi Tesla. Is dat? Nee, dit is, en ja, dit is geen S, hè? Dat is een Tesla, dat is een X. Head northwest. In 600 meters, turn left. Nee, dan gaan we links. Nou, wij zijn dus van planning veranderd, voorlopig nu, ja. Want wij gaan een auto achtervolgen. Ja, spannend. Nou ja, want we gaan gewoon even een random auto achtervolgen. Moeten we even kijken. Blauwe auto. Tot een andere tegenkomen, dan gaan we die achtervolgen. We gaan gewoon even een auto achtervolgen, maar we gaan even kijken welke auto. Ja. Ja. Weer een gele auto. Nou, we gaan dus nu een gele auto zien te vinden, want die gaan we dus achtervolgen. Dus we gaan nou een gele auto zien op te snorren op de weg. En dan gaan we die achtervolgen. En geen roze auto. Ja, en hier ga je dus weer een woonwijk in, hè? Ja, zo erg naartoe. Nou, Riverdale, dat kwam mij wel bekend voor, dus ja. Via de snelweg. Haha! Maar we komen er wel. Maar we gaan gewoon een gele auto zien te vinden. Als die te vinden zijn. Oké, we hebben een auto gespoord. Het is een beetje geel-groenig. Maar dat is die auto voor ons. We gaan die volgen, maar dan moet je een beetje wat gas bij. Waar gaan we naartoe? We komen hier eigenlijk al vandaan, maar we gaan het meemaken. Mits dat het naar huis gaat. Is leuk. Dan houdt het op, ja. Dan gaan we weer wat anders zoeken. Ja, Rodi vindt dat dus een gele auto is. Nou, ik vind het wat meer groenig.
Geel groenig. Helemaal goed. Gele hebben we nog niet gezien. Tot een andere gele rode tegenkomen. Knipperlicht aan, lijkt me handig. Want hij steekt heel goed. En de tweede zometeen mooi lang scheuren. En 30, ja. Dit is het dikke idee. Die auto gaan wij achtervolgen. Er zit nou een auto tussen ons. Valt ook niet zo op, inderdaad. Nou, en hier komen we vandaan, schat. Ja, zeker. Dat is handig. Die autootje. Hetzelfde merkje als die van ons. Nou, we staan even te wachten. Heel erg, dit eigenlijk. Picknicken. En met mijn vrouw in kwestie. Die is nu even aan het drinken. Hier namelijk. Dus, maar ze is denk ik bijna zo klaar. Want ze is klaar. Dus we gaan zo meteen er weer van tussen. Nou, er zitten dus nu 3 auto's tussen. Nog steeds. En die mooie kleine Renault. Twingootje. En we hebben hier een snelweg. Yep. En Rodi vond het een beetje raar en dat het ergens 80 kilometer per uur was. En met rare bochten. Bochten, ja. Even kijken, waar gaan ze naartoe? Rechtdoor. Rechtdoor. Ja. Snelweg op, oké. Okay. Nee hoor, dit is heel mooi. Twee rood licht hebben. Ja, maar wij hebben toch zometeen weer groen. En dit gaat sneller dan wat je denkt hoor. Ze rijden door nu. Ja? Ja, praat, groen, rijden. Waar gaan we naartoe in hemelsnaam? Geen idee, prachtig. Ja, maar waar gaat ze naartoe? Nee, ik ben er even kwijt. Ja, ik ook. Hier is het ook. Oh. Daar! Hier, deze baan op. Deze baan. Deze baan? Daar, die kant op. Rechtdoor. Die baan zit ze eigenlijk. Gaan. Hè, we hebben er weer. Dat was even spannend. Geweldig dit. Gaan ze helemaal die rond ondernemen. Oh nee, we gaan hier. Oké. Okay. Amsterdam kan ook, hè? Oké, 100! Twee auto's ertussen. 100, schat, je mag 100! Ja, ik trap al op. Een Model X achter ons, naast ons. Ah. Ze blijft op deze baan. Ze rijdt veel thuis, er zijn nu 3 auto's tussen. Ja, maar ze blijft op deze baan? Ja, dan gaat ze richting Amsterdam. 4. 5. Grote wagen. Fris. Nee, ik ook niet helemaal goed. Oké, okay. Ja, ik zie er weer. Oh, dit is geweldig. En we waren haar heel even kwijt. Maar we hebben haar weer gevonden. Dus ze rijdt aardig nu voor ons. En want ze kan aardig goed rijden, moet ik zeggen. Ze rijdt te hard. En want ze rijdt gewoon zelfs te hard. Veel te hard. Veel te hard zelfs. Maar we gaan richting Amsterdam Leiden. Hoppeltje.
Ja, ik wil er wel wat meer in de gaten houden. In plaats van zo'n Volkswagen bus voor mijn neus. Geen zin in. Dus we hebben nu eigenlijk 1, 2, 3 auto's in principe voor ons. Dus ja. Maar dit is wel spannend om gewoon iemand te achtervolgen. De Stefan de Vries van de YouTube kanaal. Dankjewel voor je tip. Alleen ja, wij kunnen niet echt iets op ons dashboard neerzetten. Dat is een beetje jammer, maar dat maakt niet uit, geeft niet. En we hebben nu 2 auto's voor ons. Een dame op leeftijd, ongeveer in de 60 of zo, denk ik. Ja. Maar we zouden dus eigenlijk random rijden, maar Rodi vond dit leuker. Ja, random rijden, dan kwamen we allemaal in rondjes terecht. In doodlopende stukken, dan kan je meteen wel afhaken. Maar dat, dus dat komt nog wel goed, misschien. En deze auto is zuinig, dus... Ik zie hier nog, maar ze rijdt veel te hard. Ja, maar ik zie er ook nog wel hoor. Ja. Je kan gewoon iedere keer een auto opschuiven. Dat is handig. Nou, die oudere mevrouw die zijn we kwijt, want ze rijdt echt gewoon veel te hard. Want hier mag je gewoon 100 op de A4. Dus we zijn van auto veranderd. We hebben een mooie caddy voor ons. Een Volkswagen. Deze gaan we tot nu toe even volgen. Ja, deze mooie caddy voor ons. Nou, het is inderdaad even zoeken. Maar we hebben die andere vrouwtje weer gevonden met die groene Renault. En we mogen weer door. We gaan dus nu naar Leiden-Oost. Ja. Dus zoeken waar ze is. Maar het gaat ze weer die kant op. Zeker net. Ah ja, ze is die kant op gegaan. Donker. Nou, wij zijn haar dus nu ook echt kwijt. En waar je dus 50 mag, heeft ze dus waarschijnlijk veel te hard gereden. Maar Roderick, die wou dus een gele auto hebben. Nou, die hebben we gevonden. Een gele Seat. Die rijdt ook hard. Maar die rijdt ook hard. Maar Ro, die is een beetje heel voorzichtig met rijden. Ja. Roderick die moet soms een beetje leren om een beetje de Haagse mentaliteit te zien te krijgen. Veilig. En ook gewoon wat harder te gaan rijden. Nee, veilig rijden. Veilig, maar gedoseerd harder rijden. Gedoseerd, hè, zeg ik ook. Ja, dat okay. Zeg ik. Huh? Dat zeg ik inderdaad. Ja, gedoseerd, veilig, harder rijden. Heb je die bak voor onze neus gaan rechts? Ja, maar ik zie hem nog wel. Alleen je moet, als het ook kan, gewoon inhalen. Ja, zoek het uit. Als het kan. Eenmaals weg inhalen. Ja, natuurlijk. Kan die links, kan die rechts. Ja, natuurlijk. Daarom. Precies. Dat is het idee. Alleen we hebben hier last van hobbels. Nee, het is niet deze ding. Die we nou voor ons neus hebben. Ja. Maar die gele daar. Die gele kanarie. Oh, ja, gele kanarie. Modder, joe. En hier reden we net. Ja. Ah, alweer. Voor de tweede keer. Hoe leuk is dat? De hekkie. Nou, we hebben de auto nog in zicht. Kijk, daar is hij. We zijn dus... Hier zit iemand met zijn telefoon te spelen. Die rijdt niet door. Nee, deze meneer voor ons die zit met zijn telefoon te spelen. Dus die rijdt niet door. 1, 2, 6 van 9 trouwens hier. De Tink. De Dirk hebben we ook. Hartstikke idee. En toen hadden we dus een bus ook voor ons. Ja, kijk. Daar, niet deze, niet daar. Maar daarvoor hebben we de gele. Ja. Zo, we lopen even aan een goede, normale kant van mij dan. Dit is de los- en laadplaats voor van de Jumbo. En ik ga gewoon rechtdoor lopen, ook al mag het hier niet, maar ik bouw het dan.
En dan begint het weer lekker te regenen. Ook handig. Zo. Kijk eens aan. Hi. Kijk dan. Eens kijken hoe groot het wordt. Hoe hoog. Ha, je kan hier en hier ook de zon niet meer langs. Ha, grappig. Ja, even geduld, schat. Kijk even. Niet gelijk van, zullen we hier naar binnen? Kijk hier. Dit was de vorige keer ook nog niet eens. Kijk, en dan wil ik dat daar en daar ook nog even aan jou laten zien. En aan de mensen, hoe hard het hier gaat. Kijk dan eens even. Kijk dan. Gaat hard hè nu hè? Hè? Ja.